dat na al die jaren dat u zoveel energie heeft gestoken in uw werk hier en in uw sociale leven, dat een beslissing om hier weg te gaan een bijzonder ingrijpende beslissing voor uzelf is geweest. De brigade heeft al die jaren eraan bijgedragen dat het evenwicht wat er bestond in Duitsland tussen het oosten en het westen, de tijd van de Koude Oorlog, niet verstoord is en dat wij in vrede hebben kunnen leven. En de brigade heeft er ook in belangrijke mate aan bijgedragen dat wij succesvol onze opdrachten in Irak en in Bosnië hebben kunnen vervullen. Ik ben daarom ook erg dankbaar voor de wijze waarop u uw werk heeft gedaan. En ik ben ook dankbaar voor de wijze waarop u het moeilijke besluit heeft geaccepteerd en vervolgens eraan heeft gewerkt om daar op een goede wijze Uitvoering aan te geven. Nach den Ansprachen der Verteidigungsminister überreicht der deutsche Verteidigungsminister den 3 größten niederländischen Einheiten Fahnenbänder während des Appells. Die Fahnenbänder werden vom Bundeskanzler als Anerkennung für besondere Verdienste erteilt. Hiermee neem ik de operationele opdracht van de 41e Brigade terug. Als letzter Akt wird die Brigadeflagge eingeholt und dem Bürgermeister von Seedorf, der Gemeinde, nach der die Kaserne genannt ist, überreicht. Mit dem Einbruch der Dunkelheit wird es Zeit für den Zapfenstreich. Dieses spezielle deutsche Zeremoniell wird den niederländischen Truppen anlässlich ihres Abzugs zuteil. Sie wird von speziellen deutschen Einheiten ausgeführt und stammt aus dem Jahre 1596. Damals wurde die Abendglocke eingeführt. Der Zapfhahn wurde abgeschlossen. Zeit für die Nachtruhe. Mittlerweile hat sich das einstmals einfache Signal zu einem musikalischen Ereignis von Format entwickelt. Die Trommeln, Bläser und Fackeln, ein Gebet und das Volkslied haben aus dem alten Brauch ein besonderes Erlebnis gemacht. Nach dem Zapfenstreich ist es dunkel geworden im Städtchen. Der Vorhang für Seedorf ist endgültig gefallen. Mensen die in Seedorf hebben gewerkt, blijf terugkijken op een fantastische tijd waarin we hier hard gewerkt hebben, schade hebben opgelopen in persoonlijke zin, vreugde hebben gehad in persoonlijke zin en met de hele gemeenschap. En waarin we hopelijk de flexibiliteit en de sterkte hebben. En dat bewijst zich pas bij het zien van deze film over een paar jaar, dat wij ons hebben kunnen vestigen in Nederland allemaal.